gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als felicitatie naar Jan en Aafke Hoekstra van der Ploeg. Ze vierden afgelopen vrijdag hun 45-jarig huwelijk. Na een val is Mella Brouwer opgenomen geweest in het ziekenhuis. Sinds deze week verblijft hij in Bloemkamp. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. De eerste diaconiecollecte is bestemd voor de zending Indonesië een beter inkomen voor Javaanse boeren. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ernst Walstra is de organist, de lector ben ik zelf en de voorganger is de heer Christian Boers uit Terwolde. Ons intachtslied is Psalm 87. We zingen dit indien mogelijk staan. Dan wensen we u een gezegende dienst. Worden wij een ogenblik stil voor het aangezicht van God.
Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, trouw houdt tot in eeuwigheid en niet loslaat wat zijn hand begon. Zo bidden wij God, verzameld onder het dak van uw liefde, is hier ons bidden, zo wijd als de wereld. Wij weten ons in deze wereld uitgezaaid als uit uw hand. En wij wortelen in uw liefde, wij ademen uw geest. En ja, God, juist dan ervaren wij ook ons tekort. Niemand van ons doet het ooit goed genoeg. Niemand van ons leeft het volmaakte leven. Til ons daarom uit, boven dat wat het hart bezwaart. En zet ons in de ruimte van de hoop en de liefde. Onthul dan uw gelaat, uw naam. Naam die met ons gaat en heilig ons hier met uw licht. Amen. We worden vandaag opgeroepen om dienstbaar te zijn. De ander te dienen. Dat is een bekend christelijk onderwerp. En daar loert dan ook meteen het gevaar, want dat weten we nu allemaal wel. En toch zou ik niet graag willen dat u vandaag de kerk verlaat zonder dat u iets nieuws gehoord hebt. Of althans iets nieuws ervaren hebt misschien bij dit onderwerp. We gaan zien of dat lukt. Het gevecht dat Jacob voert met zijn opponent bij de Jabok kan misschien helpen om het begrip dienstbaarheid nog weer eens anders te verstaan dan alleen maar de minste te willen wezen. Laten wij God om zijn ontferming aanroepen voor de nood van de wereld. Laten wij bidden. Heer, wij weten wel woorden te vinden als we willen oordelen over van alles en allen. Maar vrede wordt niet bereikt als we elkaar de maat nemen. Gerechtigheid wordt niet gedaan als alleen de eigen waarheid van wat recht is geldt. De wereld is zoekende om uit zijn benauwdheid te raken. Profetische wijsheid is nodig, een stem die alles overstijgend is. Wijs ze aan, raak ze met uw wijsheid. Roep die mens, want de wereld wanhoopt. Kyrie eleison. Christus, de beelden van wat de wereld niet zou moeten willen zijn legio. Hier in Nederland, daar in Oekraïne, daar in delen van Afrika, waar dan ook. Beelden die laten zien hoe verschrikkelijk het bestaan van mensen kan zijn. Wij blijven bidden en smeken om verandering. Wij blijven bidden om groei van hoop en menselijkheid. Wij blijven bidden voor de mens in nood. Want miljoenen wanhopen. Christe eleison. Heer, waar de aarde de hemel raakt, nee, waar de hemel de aarde raakt, daar bloeit een beloftevolle boodschap. Gij gaf al het goede, gij deed al het voorwerk. Mogen mens en dier en schepping dat ervaren en het goede volgen. Maak ons tot mensen van de belofte. Kyrie eleison.
Amen. Loven wij God, prijzen hem met het Gloria-lied, lied 412, de versen 1 en 6. Lied 400. Voor wij de schrift gaan openen, bidden wij ons zondagsgebed. Laten wij bidden. God, Heilige Geest, we gaan de Bijbel openen. En dan lezen wij en horen wij. Dan hopen wij iets te verstaan en te begrijpen met hoofd en hart. Dat wij geraakt worden. Ja, zo dat er misschien wel iets verandert in ons doen en laten. Maak dat wij de vreugde van uw woord ervaren. Dat wij vrolijk worden van uw stem. Ook al is ons bestaan omringd door tegenslag en zorg. Toon ons de weg naar u toe. Door uw woord. Amen. We gaan luisteren naar de schriftlezing. Hoor dan nu naar het woord van de Heer
uit het Oude Testament, uit het boek Genesis, hoofdstuk 32, de versen 23 tot en met 32. Het was nog nacht toen Jacob opstond en de Jabok overstak op een doorwaadbare plaats, samen met zijn beide vrouwen, zijn 2 bijvrouwen en zijn 11 kinderen. Nadat hij hen over de rivier had geholpen, bracht hij ook al zijn bezittingen naar de overkant. Maar zelf bleef hij achter, helemaal alleen, en er worstelde iemand met hem, totdat de dag aanbrak. Toen de ander zag dat hij het niet van hem kon winnen, raakte hij Jacobs heup aan, en daardoor raakte Jacobs heup tijdens die worsteling ontwricht. Toen zei de ander: laat me gaan, het wordt al dag. Maar Jacob zei: ik laat u niet gaan, tenzij u mij zegent. De ander vroeg: hoe luidt je naam? Jacob, antwoordde hij. Daarop zei hij: voortaan zal je naam niet Jacob zijn, maar Israël, want je hebt met God en mensen gestreden en je hebt gewonnen. Jacob vroeg: zeg me toch hoe je heet? Maar ik kreeg ten antwoord: waarom vraag je naar mijn naam? Toen zegende die ander hem daar. Jacob noemde die plaats Peniel, want, zei hij, ik heb oog in oog gestaan met God en ben er toch in leven gebleven. Zodra hij bij Peniel was overgestoken, zag hij de zon opkomen. Jacob liep mank. We zingen nu lied 857, de versen 1 tot en met 5.
woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het Evangelie van Marcus, hoofdstuk 10, de versen 35 tot 40. Jacobus en Johannes, de zonen van Zebedeus, kwamen bij hem en zeiden: Meester, we willen dat u voor ons doet wat we u vragen. Hij vroeg hen: Wat willen jullie dan dat ik voor je doe? Ze zeiden: Wanneer u heerst in uw glorie, laat één van ons dan rechts van u zitten en de ander links. Maar Jezus zei tegen hen: Jullie weten niet wat je vraagt. Kunnen jullie de beker drinken die ik moet drinken, of de doop ondergaan die ik moet ondergaan? Ja, dat kunnen we, antwoordden ze. Toen zei Jezus tegen hen: Jullie zullen de beker drinken die ik zal drinken, en de doop ondergaan die ik zal ondergaan. Maar wie er rechts of links van mij zal zitten, kan ik niet bepalen. Die plaatsen behoren toe aan hen voor wie ze zijn bestemd. We zingen nu van het lied 857, de versen 6 tot en met 10. Gemeente van de Heer Jezus Christus. Ken het verhaal van Jacob bij de Jabbok. Het is voor de liefhebber van Joodse verhaaltradities om van te smullen. Er zitten zoveel kanten aan. Dat gaat niet lukken om die allemaal aan te raken vanmorgen. Maar het verhaal staat voor een heleboel andere elementen uit het boek Genesis. Je zou kunnen zeggen de wordingsgeschiedenis van de mens. Van het volk Israël. Met alle mislukkingen van dien. Zoals het begint als Adam en Eva het paradijs uitgaan. Dan de moord en doodslag bij Kaïn en Abel. En dan nu Jacob die alles wat los en vast zit had bedrogen. God, zijn vader, zijn broer,
In zekere zin ook zijn vrouwen. Maar nu, Jacob keert terug naar het land waar hij als jonge man uit wegvluchtte. En iets in hem zegt, kijk of er verzoening mogelijk is. Daarvoor moet hij al zijn moed verzamelen. Hij moet eerst zichzelf verzamelen, bij elkaar rapen. Alle losse stukjes moeten weer één worden. Man uit één stuk, zo gezegd. Dat deze geschiedenis zich allemaal afspeelt als een film bij de rivier, is tekenend voor die Joodse verteltrand. De geschiedenis vond plaats aan de andere kant. De rivier is dus letterlijk die scheidslijn, de grens tussen twee cruciale fases in het leven van Jacob. Aan de zijde van de rivier waar die nu staat, ligt het land waar hij nu uitgegroeid is tot een volwassen man, getrouwd met 2 vrouwen, kinderen, kudde. En voor hem ligt het land van zijn jeugd. Daar moet hij weer naartoe. Want God belooft hem daar de nieuwe toekomst. Maar mens als Jacob is, worstelt hij met die vragen van zijn verleden. Herinneringen beleeft hij opnieuw. Angst bevangt hem voor die confrontatie met zijn broer, zijn op wraak beluste broer. En tegelijk hoopt hij op de betrouwbaarheid van Gods woord. Namelijk dat voorbij die grens, dat angstgebied, voor hem eigenlijk de exodus avant la lettre kan beginnen. Het leven zich opnieuw openvouwt. Er speelt zich in Jacob een tweestrijd af tussen angst en vertrouwen. Dat is een innerlijke strijd die eigenlijk aan alles voorafgaat in ons leven. Het persoonlijke gevecht zal ook Jacob eerst moeten aangaan. En dat gebeurt. Er ontstaat een strijd tussen Jacob en wat ik zou willen noemen zijn spiegelbeeld. En de Joodse verteltrans zegt dat natuurlijk anders. Dat moet ook. Want het is een heilig gevecht, een heelmakende strijd. Daar heb je beelden voor nodig om dat adequaat te duiden, wat er nou precies gaande is. Jacobs tegenspeler is een onbekend iemand. Andere vertalingen spreken van een man. En als kind hoorde je altijd dat het een engel was, waarmee Jacob de strijd aanbond. De onbekende, het lijkt me een adequate vertaling. Het is de alter ego van Jacob die hij niet kent, maar wel moet leren kennen. Wie ben ik nog? Wie ben ik nog meer dan alleen maar die bedrieger, die vluchteling, die manipulator? Wat is mijn spiegelbeeld en hoe kan ik die overwinnen? Het gevecht dat vervolgens plaatsvindt, eindigt in remise. Maar vergis u niet, het is een gevecht op leven en dood. Jacobs opponent was niet sterker dan hij. De ander kon niet van hem winnen, zo staat er. Alleen Jacobs heup moet eraan geloven. Ook weer zo Joods bedacht. Jacob, hij die de hiel ligt, betekent zijn naam. Bij de geboorte had hij de hiel van Esau vastgepakt. Hij die de andere de benen ligt,
onderuit haalt. Deze Jacob raakt geblesseerd aan zijn heup en zijn leven lang zal hij verder mank lopen. Van hielen lichten kan geen sprake meer zijn. We kunnen vanuit gaan dat het gevecht in stilte is gevoerd. Wordt niets gezegd. Er zal ook niemand van zijn familie of knechten iets aan de overkant gemerkt hebben. Doodse stilte bij deze nachtelijke strijd. Een gevecht in stilte. Wie van ons heeft dat niet zelf wel eens meegemaakt? Zo'n gevecht dat je in je eentje in alle stilte en anonimiteit voert met van alles om je heen, maar toch binnen jezelf. De spanning in het gevecht met Jacob en de onbekende wordt pas bij dageraad doorbroken. Laat me gaan, had de opponent gezegd. Niet voordat je mij zegent, reageert Jacob. Wat kunnen wij nou met deze woorden uit Genesis? Wat kunnen ze betekenen voor ons leven dat wij leiden? Ik zou allereerst willen zeggen dat Jacob een worsteling met zijn eigen schaduw uitvecht. Het is zijn eigen donkere kant die verbonden is met schuld, met berouw, met hunkering naar verzoening. Dat is al een heel gevecht. Waar hij zichzelf en waar wij misschien onszelf soms mee moeten confronteren. Zelfkennis vraagt nu eenmaal soms om ook de dingen die we verkeerd doen en denken uit te vechten met onszelf. En met God. In die zin was de biecht, zoals de Rooms-Katholieke traditie die kende, want hij wordt volgens mij nog maar zelden afgenomen, helemaal niet zo'n gek idee. Uitspreken wat we fout doen en er vergeving voor vragen. Ja, en toch gaat het verhaal nog wel een graantje dieper. Het is een gevecht ten overstaan van hemzelf en een gevecht ten overstaan van God. Dat betekent ook de naam Pniel, die hij geeft aan die plaats. Hij heeft God gezien en leeft. Staat er dan zo mooi. De grens wordt ontsloten. Jacob zal nooit meer zijn zoals hij was. In die zin moeten we goed op onszelf laten inwerken. Jacob, en hij was al een oude man, zal nooit meer zijn zoals hij was. Dit verhaal van leven op dood en van dood op leven, het is het verhaal van ons allemaal. Aan deze kant van de rivier is ons leven eindig. Alles is eindig. Er moet er heel wat gevochten worden. Stap je ook niet zomaar uit het leven. Nee, je staat er middenin. En de zegen die ook aan het eind van deze dienst klinkt, is de opening, de ontsluiting naar de overkant van het leven. Alsof we steeds weer opnieuw mogen beginnen. En zo dichtbij wil God het ook. Er wordt een grens gepasseerd die het oude aflegt tegen het nieuwe. Nieuw leven kan niet zonder eerst te sterven, zeggen wij dan wel eens vroom. Er is eigenlijk niks vrooms aan. Het is puur menselijk. Soms moeten we inderdaad letterlijk iets in onszelf doden, willen we verder kunnen met het leven.
Hoedanig kan het ego niet in de weg zitten? Belet het ons om verder te gaan? Hoe diep zit er soms niet een tweestrijd in ons, die ofwel volstrekte apathie teweeg brengt, we doen vervolgens maar niets meer en vervallen in onverschilligheid. Wat wil je dat ik voor jullie doe? Vraagt Jezus aan zijn discipelen in de evangelielezing van vandaag. Meester, we willen dat u voor ons doet wat wij vragen, zeggen Johannes en Jacobus. Doe maar. Van bescheidenheid geen sprake bij deze twee discipelen. Zijn broers, Johannes en Jacobus, zonen van Zebedeus. Bij het meer van Galilea hadden ze een paar jaar ervoor hun vader verlaten, netten weggelegd, waren Jezus gevolgd, door dik en dun, door storm en wind. Ja, ze hadden het te verduren gehad met deze meester. En vaak was Petrus er ook bij. Zoals toen bij de verheerlijking op de berg. Petrus had 3 tenten willen zetten. 1 voor Mozes, de wetsman. 1 voor Elia, de profeet. 1 voor Jezus. Vervulling van alles wat geschreven was. Dus meestal waren ze met z'n drieën. Maar het zou zomaar kunnen dat Jacobus en Johannes nu eens een keer dachten, laten we Petrus maar eens een keer eventjes liggen. Laten we maar eens even stappen ondernemen zonder Petrus. Straks in die glorie van de meester zijn er per slot van rekening maar 2 zijden beschikbaar naast hem, links en rechts. Daar is voor een derde persoon geen plaats. Nee, laten wij Jezus aanspreken zonder Petrus. En zo stellen zij dan de vraag aan Jezus: Meester, wij willen dat u doet wat wij u vragen. Reserveer een plaatsje voor ons aan uw beide zijden. Wat je vervolgens had mogen verwachten van Jezus, is dat hij ze terecht wijst met zo'n vraag. Dat gebeurt niet. In plaats daarvan wil Jezus kijken hoe die vraag ontstaat bij de discipelen. Waar de bron ligt van die vraag. En ook of de discipelen zich realiseren wat de gevolgen zijn van hun vraag. Ik denk daarbij voor nu dat als Jezus zich al niet ergert aan die vraag van Jacobus en Johannes, dan moeten wij dat ook maar niet doen. Sterker nog, de reactie van Jezus vraagt om een doordenking van ons eigen handelen. En dan komt het gevecht van Jacob met zijn schaduw weer om de hoek kijken. Wij moeten vooraleer wij Jacobus en Johannes veroordelen om hun vraag, te raden gaan bij onze eigen schaduwzijde. Welke macht speelt zich sterker in onszelf af? Die van het goede doen of die van het kwade? Onderschat het kwade niet, stond van de week nog in een onderzoeksartikel in Trouw. Dat kan slaan op de dreigingen in de wereld van dictators en terroristen. Ja. Maar het onderzoek rept over het kwaad in onszelf. Jezus vraagt om een diepere doordenking van ons eigen handelen en oordelen. En zegt dan eigenlijk dat er in ieder mens een macht bestaat die tegengesteld is. Daar komt het woord, die tegengesteld is aan de dienstbaarheid. En daar ligt de actualiteit voor ons in het verschiet. Wij moeten dat als kerk weer durven willen propageren. Als ware diakenen, dienaars van het leven.
Propageren dat we Christus slechts dan volgen als we doen wat hij heeft voorgedaan. Namelijk dienaar zijn van elkaar. In en buiten de kerk. We moeten ervan overtuigd zijn dat de wereld er anders uit kan zien. Zoals Jesaja het al in zijn profetie zegt. Als wij het leven dienen. Als wij de mensen dienen, als wij God dienen. Ja, als wij onszelf dienen. Mogen wij als kerk nog als de eerste zijn in de frontlinie staan om als tegenbeeld te zijn van wat ogenschijnlijk gewoon lijkt te zijn geworden. Machtsmisbruik, belediging, zoeken naar voorkeursbehandeling. Mogen wij als kerk nog het contrast laten horen van wat Jezus zegt, wees de eerste, opdat de eerste de laatste worden. Mogen wij als kerk nog laten zien dat leven onder het gesternte van de dienstbaarheid ook, en dat hoorden wij uit het evangelie, dat het ook lijden betekent. Anders gezegd dat het zijn prijs, zijn losprijs kent. Ik ben niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen en het leven als losgeld voor velen te geven. Gemeente, en dat is waar ik mee wil eindigen, het grote geheim van iedere gemeente. Dat ze het contrast is dat afsteekt tegen de wereld. En vooral dat zij het contrast is in de wereld. Dat de dienstbaarheid aan het verbond met de eeuwige God, zoals dat begint bij Jacob, dat dat het hartsgeheim van onze gemeente vormt. En dat het openbaar wordt, juist als het erom spant. Want Jacob moet eerst het gevecht aangaan met het kwaad in zichzelf. Het wordt een remisestrijd. Met andere woorden, het kwaad in hem is weerbarstig en niet weg. Maar hij weet het in dienst te stellen van het goede. Hoe? Door de zegen te eisen. Benedictus. Vanaf nu wordt het goede gezegd. Dan staat het kwaad op de tweede plaats. Laten wij daar straks over zingen. Geef mij, Heer, mij los te zingen van de wereld en haar strijd. Laat uw vrede mij doordringen, die van alle vrees bevrijdt. Heer, gij weet mijn diepst begeren, met van vreugd gespannen stem, hier nu te mogen preluderen. Het lied van het nieuwe Jeruzalem. Amen.
laten wij samen bidden. Eeuwige God, u hebt in uw Zoon de minste willen zijn. Gij hebt in hem gedeeld, met hem geleden. En gij verdraagt ons mensen en vergeeft. Zoveel tegenspraak, zoveel weerstand van de wereld en toch stelt gij ons in staat telkens weer opnieuw uw wil te doen en u te dienen. En wij danken u daarvoor vanuit de grond van ons hart. Wij danken u voor de vreugde van het geloof. Maar God maakt dat wij uw eeuwige goedheid niet misbruiken. Door eigen wijsheid, door de meerdere te willen zijn. Ach, leer ons het geheim van uw dienende Zoon, zodat wij eruit gaan leven. God, de wereld is op zoek naar zekerheden. Nu bijna alles lijkt te zijn losgeslagen. Waar moet de aarde beginnen met herstel? Hoe kunnen volken en landen weer de vrede zoeken? Geen van de menselijke prestaties kan het toch winnen van uw genade. En daarom vragen wij, leer de wereld daarop te vertrouwen, God, dat gelijk uw Zoon, die het leven losliet, wij in dit aards bestaan dienstbaar worden aan die genade. Opdat allen die in dit leven rechteloos zijn, verdrukt worden, vallen onder die dienstbaarheid voor ons. Hoor ons gebed. God, er is veel om voor te bidden. We hoeven het eigenlijk helemaal niet allemaal uit te spreken, omdat gij ons gebed wel kent. Gij weet van de nood, van de zorg, van de rouw, van het verdriet. Gij weet van de onzekerheid van het bestaan, van de verwarring, van de wanhoop, de boosheid soms. God, ken de harten van onze mensen, uw mensen. Hoor ons gebed. God, als we ergens dienstbaar mogen en kunnen zijn, dan toch in de gemeente van Christus wereldwijd. En op alle plaatsen afzonderlijk. Dat het de gemeente hier in Arem en Kimswerd lukt om elkaar te dienen, elkaar in liefde en respect te zien. Ja, elkaar te heiligen. Schenk uw zegen aan allen die hier ambtshalve hun werk doen. En al het andere werk wat ook gedaan wordt door zoveel. Maak de kerk tot een centrum van licht. We hoorden de naam van familie Brouwer en van familie Vlug. Wees nabij met uw liefde en ontferming. En wil ons zo horen in de stilte van het moment, als wij ons hart openen voor u. En met de kerk der eeuwen bidden wij u het gebed dat Jezus ons voorzei. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood
vergeef ons onze schulden, gelijk wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, in eeuwigheid. Amen. Nu gelegenheid uw gaven te geven. Daarna zullen wij ons slotlied zingen. Dat is lied 146c, de versen 1, 3 en 7.
op weg gaan. De nieuwe week tegemoet. Met die zegen waar we over hoorden. De Heer zegene u en hij behoede u. De eeuwige doet zijn aanschijn over u lichten. Zij u genadig. De Heer verheffen zijn aangezicht over u. En geven vrede.